Nog onbekende daders hebben woon zich ochtendvreug in de bossen Bihale een onbekende hoeveelheid drugsafval gedumpt. Het gaat om minstens steengrote en nog een groot aantal kleinere vaten met afval uit drugslaboratoria. Volgens een woordvoerder van de brandweer is er ook een gedeelte van de vloeistof weggelekt. De brandweer heeft monsters genomen om te zien om wat voor stof dat het ging. De brandweerkorps van Heidse zoot de omgeving af van de vaten. En aan de adviseur gevaarlijke stoffen kwam ter plaatse. De vaten waren zichtbaar vanaf de doorgaande weg tussen Heur en Heidse. En een voorbijganger belde de hulpdiensten toen er de vaten zoog staan. De gemeente heeft later op de dag het afval opgeruimd.